waarde. En wij kunnen dan niet voldoende antwoord daarop bieden als we niet goed voorbereid zijn. De heer De Besmaker, anderhalf minuut. Toe te spreken, collega's als Vlaming die een groot deel van zijn jeugd in Brussel en rond Brussel heeft doorgebracht. Mijn Brussel, ik zit in je binnenzak, een warme jas, je binnenstad. Het zijn de beginwoorden van een populaire Vlaamse song die me nog altijd koude rillingen bezorgen, want mijn jeugd ligt voor een belangrijk deel daar in de nauwe straatjes van Brussel. En mijn hart bloedt als ik hoor dat de aanslagen in Parijs mee opgezet zijn en gepland werden in Molenbeek. De vraag is niet wat er is misgelopen, de vraag is waar te beginnen. Een verkeerd Belgisch en Europees asiel- en migratiebeleid in combinatie met inefficiënte lokale structuren. Brussel, een stad van 1,1 miljoen inwoners, apart gewest, eigen parlement en regering, en daarnaast een stad met 19 burgemeesters en 6 politiezones. Jawel, u hoort het goed. Gecombineerd met een electorale politiek gekenmerkt door laissez-faire, laissez-passer, die het haalde van de noodzaak aan inburgering en integratie. Radicalisering en criminelen vonden hier makkelijk hun Europese uitvalsbasis. De tijd van doelbewust niets doen is voorbij. Prioriteit moet gegeven worden aan veiligheid, aanpak van radicalisme, aanpak van georganiseerde criminaliteit en illegale economie. En voor de strijd tegen internationale terreur kijken we ook naar de Unie, met sterke lidstaten die samenwerken. En we moeten dringend af van het hoge droomfabriekgehalte van de Europese Unie. Bescherming van onze burgers begint aan de buitengrenzen van de Unie. Wanneer we daaraan verzaken, dan is deze Unie ten dode opgeschreven. Madam in het veld, 1.5 minuten. Mevrouw in het veld, 1.5 minuut. Bedankt, voorzitter. Na elke aanslag voel ik, net zoals iedereen droefenis, ben ik gechoqueerd en ben ik boos op de moordenaars. Maar ik voel ook een toenemende frustratie.